Dick Lukinik, ik heb helemaal geen traan gezien. Nee, maar ik ben nog niet van het velen houden. Ik ben wel heel trots. En het is eigenlijk nog wel onwezenlijk. Maar we hebben het gewoon geflikt, Niels. Het is onvoorstelbaar. FCM met de Eredivisie. Nou ja, want ik kijk gelijk even terug naar het seizoen. Hè. Je hebt nog even thuis gezeten. Je moest een paar duels laten schieten. Komt dat voorbij in een flits als je even op het veld staat het hele seizoen? Ja. Ik heb na de wedstrijd even een paar minuutjes voor mezelf genomen. En er komen allemaal dat soort dingen voorbij. Een seizoen met ups en downs gehad. Aan het eind nog een paar downs met de 3 thuisnederlagen op rij. Ja, weet je, nog een grote compliment voor onze ploeg. Dat wij er altijd in zijn blijven geloven. En dat wij... we hebben gewoon een goed verbonden ploeg. En dat heb je vandaag ook gezien. Ik heb genoten van de tweede helft. Omschrijf het kampioenschap. Dat is het niet hoor. Maar ze voelen het wel. Omschrijf het eens in een paar woorden. Kan ik in één woord omschrijven? Team. Jongens die keihard hebben gewerkt, iedere dag opnieuw. Die voor elkaar door het vuur gingen. Elkaar shit op wilden ruimen op wedstrijddagen en ook op trainingsdagen. Ongelooflijke spirit in de ploeg. Ja, dat zie je ook bij alle goals die we maken. Iedereen staat op de middenstip. Ja, dus gewoon samen. Alles voor het team. Toch is er één man waar jij je handen voor in het vuur hebt gestoken. Waar je best wel wat kritiek op hebt gekregen. Want hij maakte niet in eerste instantie waar waarvoor die kwam. Anko Jansen, die vandaag de man of the match was. En dat doe je de rest mee tekort, dat weet ik. Maar het is wel een mannetje die jij hebt gehaald. Die de club heeft gehaald, maar ik ken Anko goed. Die niet zonder jou was gekomen. Nee, dat denk ik ook. En al die mensen die voor de winter hebben gezegd dat Anko Jansen, dat ze dat niet begrepen, dat Emmer die haalde, ja, die zijn niet goed bij hun hoofd. Want Anko is natuurlijk een geweldige speler. En ik heb hem al gezegd toen hij kwam. Ik zeg, jij let op, jij gaat ons de Eredivisie inschieten. En dat doet hij vandaag. Maakt een goal, is bij die andere 2 goals betrokken. We hadden het voor de pauze hartstikke moeilijk. En dan is zijn steekpaas op Glenn Bijl, is bepalend voor de 1-1. Dus ik ben hartstikke blij dat Anko erbij is. En volgens mij moet je als supporter van hem daar ook iedere dag de Polonaise voor lopen. Geen Telstar. Geen Helmond Sport. Geen LKC. Maar Ajax, Feyenoord, PSV of denk jij maar aan één club? Aan FC Groningen. Nou ja, ik zei tegen René en Kasper op de bank, we gaan gewoon naar de arena. En tegelijkertijd heb je er ook gelijk in je hoofd. Klaar met de toekomst. Ja, je mag naar de Euroborg ook. Ja, dat is natuurlijk geweldig. Dat kun je in je stoutste dromen niet voor elkaar krijgen. En ik had alle geloof, maar dat het dan toch gebeurt, ja, dat is wel heel bijzonder. Het mooiste moment van de dag tot nu toe, wat was het? Het mooiste moment van de dag was... Ja, weet je, na het eindsignaal, het uitvak, fenomenaal ook. Weet je, dat is gewoon kippenvel. Als je daar staat en de vreugde voelt van al die mensen en van al onze spelers. Bijzonder. Ik denk dat we elkaar nog wel gaan zien, zometeen, later, in Emmen. Dat verwacht ik wel, maar ik denk dat je wel vroeg moet zijn, want ik denk dat ik na 11 uur spoorloos ben.